hoentje altijd blier. Tonke mij dien krullend heer, mij dien hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. De pottenbakker. Het had Janne Joe haar jitje west. En Joet had ze haar feestje. Janne Joe haar mem helle Tomke en Romke met de auto op. Hoi! We kennen naar de pottenbakker. En wat voor bakker? Een pottenbakker. Ik hoef net meer op een potje. Ik ken al lang op het huisje pissen, hè? Nee jongen, net zulke potjes. Hij maakt het al je dingen van klei. Vaasjes en zo. Oh, dat ken ik wel. Bij juf Klaske hak ik wel mij de klaai west. Wij mij ik wat meidje bij de pottenbakker. En als het klaar is, dan eten we daar pannenkoeken. Lekker! Mag ik mij? Ja, je mag je allebei de mij. Mooi. Een skofke letter binnen ze bij de pottenbakker. Ha, goeie. Kom er maar gauw in. Ik ga alles al klaarstaan. En van Janne Joe ga ik een mooie feesthoed maken. Wat eerder een soort sjen bij de pottenbakker. Overal staan tafels met dingen van klei. Potjes, kopjes, boaden, grutte vazen. Hast u dat al je maken, bakker? Nee, her. Dat hadden meesken die je west ha. Krijg als Jim. Waarom has het net mijn hoes nom? De klei moet eerst een skotje droegje. Oors kan ik het net bakken. Tje, dit heb ik bakt. Dit kan ophellen worden. De pottenbakker liet een mooi boad, maar liet zijn moeskes sjen. Oh, wat een lieve moeskes. Maar wij die ik meidje? Nou, ik wil eerst een blompotje maaien, meidje. Oké. Ja, dan maak ik je voor Cornelia. De pottenbakker jouwt Tomke en Janne Joe een stukje klei. Als je... Dank je. Krijg de klei maar in de hand. En je moet eerst even goed erop drukken. Romke shot om hem heen. Bij het ruut zit een roem tafeltje met een hege kruk erbij. En op dat tafeltje zit een grutte pot van klei. Wat zit er in die pot? Maar de pottenbakker had het zadrok, die jet Romke net. En hij shot ik net wat het hoentje doet. Ik zet een muziekje op, dan wordt het nog gezelliger. Misschien zitten er wel koekjes in. Even stiekem zien. Romke springt op een kruk. Ja. Dan zetten de foipoortjes op het roene tafeltje. Nee, geen koekjes. Hé, die klei is nog wit. Ik weet wat. Ik trek maar mijn poortje dat je hoor en dan komt er een stempel op. Dan wordt de pot nog volle mooier. Ja, dat is mooi. Oh. Romke zal op het tafeltje klimmen. Het tafeltje is vol heeg. Als ik nou eerst eens op dat plankje naast het tafeltje klim, dat is wat leger. Romke springt op het plankje Ja, dat onder het tafeltje vers zit. Een plankje met knopjes. Maar zijn achterpoort giet er op een knopje staan. zo. Nou kan ik wel op de tafel komen. Maar als Romke op het tafeltje staat, dan bart er wat. Het tafeltje begint te draaien. Hé, wat draait er aan het tafeltje? Het tafeltje draait in het roem. Hield hij het maar terug. Romke werd er draaierig van. Help! Ja. Ik word duizelig. Ik wil eraan. Maar net in jet hem troddeloerde muziek. En net in shot naar hem. Ze ben eier drok bij de klei aan het werk. Ik mag eraan springen. Hier, 2. Romke springt. Ja! Gelukkig. Krek op het plankje. Poeh. Ik voel haast op het groen. Nou nog op de kruk. Maar dan stapt Romke weer op een knopje. Een oorknopje. Het
tafeltje draait hudder. En nog hudder en nog hudder en nog hudder. Sa! Nou gauw op een kruk! Het tafeltje kiezelt in het roem. De wierte pot breekt die stikjes en die stikjes die vliegen de trot de loft. Hé, daar zit wat op mijn wang. Gooi stal mij klaar, Janaju? Nee, hè? Au, er valt wat op mijn neus. Nou, Ik viel ik wat. Het koeien wel reinen. Hoe kan dat nou? De pottenbakker shot om hem heen. Het tafeltje vlucht in het roem. De klaai stoot alle kanten uit. Waar had er op die draaitafel zitten? Dan shot de Romke op een kruk zitten. Hij had al een stikken klaai in het hier. Wat shot er bang. Hij stoot in de knopjes zitten, Romke. Romke knikt. Als er nou maar geen straf krijgt. Lokkig laak het, de pottenbakker. Tolik is het wel een hondje van klaai. Ik kan die wel bakken en verkeerpje. Ik wil met Tomke bluwen. Het is maar een grapje. Ik zal gauw een doek krijgen en de klaai voortvaaien. En als ze thuis komt, mag maar in het bad. En die pot dan? Nee, geen punt, Romke. Ik maak je saver naar je vaas. mijn bloempot is klaar. Mijn is ek. Mooi, sa. Ja, Oh, ze zijn prachtig, Wim. ja. Krijgen we dan nou pannenkoeken? Ik ga honger. Ja, ik honger. Dat lijkt het mij een goed idee. Daar red ik de boel hier op. En mijn stovelpannenkoeken, Romke. Ja, lekker. Dat ken ik heel goed. Pannenkoekbakker. Pannenkoekbakker. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.